let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. We gaan op het waveboard naar Leeuwarden. Ja, het is leuk. Je leert goed waven daardoor. Je krijgt goede conditie van. Het is een uitdaging. I'm talking here and now, let's go. Right now is where you shine. I'm talking here and now, I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. It's all about where you going, no matter where you've been. Oh, let's go. Hoe gaat het met de tocht? Ja, het was zwaar, maar ja, iedereen heeft wel eens last van zijn benen nu. Maar ik ga een fiets mee, kunnen we onze beurt fietsen. Oh ja. Ja, en de weg is ook niet altijd goed, dus het trilt en dan krijg je wat last van je enkel. Zo. Dus het is een tocht vol ontberingen. Ja. En dan begint het ook naar terrein. Ja. Lekker. Ja, we kunnen wel een beetje terrein. Ja, succes. Wij stappen wel lekker in de auto. Goeie. Wat ben je in man van? Zitten. Zit wel lekker zeker? Ja hoor. Zeker weten. Oh, shit, wij broodjes braadjes van. Mag ik altijd praten? Broodjes braadjes van. Ja, dan komen we erbij. Goeie. En jij bent dus de buurvrouw? Ik ben de buurvrouw. Ik werk tussen beide heren in. Aha. Dat. En hoe is het met die heren? Nou, ik heb ze knap onder de tommen. Ik heb ze knap onder de tommen. Je kennen ze wel baas? Ja, gelukkig wel. Maar het is een gezellige buurt. Dus we zijn alle 3 maanden elkaar hier. Ja? Ja. Oké. Nee, dat is wel mooier, ja. Ze gedragen hun een beetje. Ja? Ja. Tussen de buien terug. Het zie je het? Oh. Je hem gedragen, je hem wel net, no? Oké. En had ze dat net nog en dan krijgen ze van je op een beul. Ja, natuurlijk. Tuurlijk. Dus eigenlijk heb je al meer herrie als hij. Bekeerlijk weten? Ja. Ja. In 38 is dat Vleemveldje officieel hier. En toen ging ik met mijn huid voor op een fiets en ging ik wel naar het vliegveld. Hè? En dan alles goed bekend wat er gebeurde en zo. En dan kwam ik thuis en dan ging ik gewoon tekenen. Hè? Bijvoorbeeld de F36. En die tekening die ik toen maken had, die hangt nou in dat een gebouwtje op een vleembasis. Daar is zo'n soort museumpje. Daar hangt die tekening nou van. Oh? Mij. Ja. Dat is wel speciaal. Ja. Maar jij bent dus al sinds 1938 leefhouder van Vleenturen. Ja, zeker. Ik ben er altijd al mee bezig geweest. Hè? Ja. Dus 74 hier?
Ja. Ik ben nog 81, dus ik ben nu nog bezig. Hè? En dat gaat ik nooit weer op. Ja? Maar wat vind je er dan zo mooi aan? Wat ik hier zo mooi aan vind, ja, dat is dus echt het, de witte bel. Ja? Ik moet er even heen. Ja. Nog een blik. Nou, dan doen wij wel een muziekje. When we are marching in the mud and cold, and when my pack seems more than I can hold, my love for you in you's my might. I'm warm again, my pack is light. It's you, Lily Marlene. Zo, dat moest even. Maar je vertelt me kijk wat je er nou zo mooi aan vond. Wat ik hier zo mooi aan vind, ja, dat is het eigenlijk in het lied zo het in werkelijkheid gebruikt is. Hè? Ging je zelf nooit piloot wezen, Bon? Ja, dat wil elke jongen zo'n beetje, nou. Maar dat zie je maar de eren net in en zo. Nee, dat is... ik ga wel eens vliegen. Ah, dat is echt een sensatie, hè? Je had je roeping wat mist eigenlijk. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar ja, goed. Het is dus bij een hobby blijven. Maar ja, dat is ik. Ik ben nog altijd bezig, hè?